Dit keer laat ik je zien hoe ik dit kaartje ontwerp in de Cricut Design Space. Deze heb ik uitgedraaid op kaartpapier van de Action. Hallo allemaal, welkom. Ik ben Bianca van Be Creatief. Fijn dat je weer kijkt naar een video van mij. Ik vind het erg leuk om te doen. Ik hoop dat jullie het ook leuk vinden om ze te kijken. Klik even op het duimpje omhoog, dat zou fijn zijn. En als je je nog niet geabonneerd hebt, klik dan even op abonneren. Dankjewel. Zelf een kaartje ontwerpen op de Cricut Joy. Ik kies dan voor afbeeldingen. Even kijken hoor, ik wil een kaartje over theater. Dus daar ga ik even naar op zoek. Ik heb deze 2 plaatjes gevonden, die lijken me wel leuk. Nu is het even zoeken, want hij snijdt natuurlijk al het zwarte uit. Als ik nu mijn kaartje uit zou snijden, zouden deze ogen, dit oog en deze 2 ogen en de mond zullen wegvallen. Ook als ik hier het kaartje uit zal snijden, dan heb ik natuurlijk die blauwe lijn eromheen. Die wil ik sowieso niet. Dus gaan we even degroeperen. En dan haal ik die even weg, zodat ik alleen deze overhoud. Zo, deze zet ik even weg. Want ik wil met deze aan de slag gaan. Ik wil kijken of ik deze kan gaan uitdraaien kan gaan printen op mijn kaartje. Al het zwarte wordt zo meteen weggesneden. Dus ik moet zorgen dat het witte op een of andere manier een verbinding krijgt met de buitenkant. Zodat dat witte netjes blijft zitten. Daarvoor ga ik naar vormen. Dan ga ik een balk pakken. En die haal ik van het slotje af. Het slotje zit tegenwoordig hier. Die hebben ze verplaatst. En dan ga ik zorgen dat ik een soort verbindingstukjes ga maken. Dus ik wil graag dat het witte hier nog steeds vast komt te zitten. Als ik dan ze allebei selecteer, zowel die balk als de rest, en ik klik op opsplitsen. Nee, ik vergeet één ding. Eerst ga ik deze dupliceren, zodat ik telkens dezelfde maat kan gebruiken. Het staat nu hieronder. Zo. Dan ga ik ze nu beide selecteren. En ga ik ze opsplitsen. En vervolgens ga ik deze snedes weghalen. Als ik hier klik, heb ik de kans dat ik weer mijn theaterontwerpje weer verplaats. Dus dat wil ik niet. Daarom ga ik nu hier klikken. Kijk, dan is die geselecteerd. Die wil ik niet weg hebben, maar deze wel. En dan druk ik op backspace. En dan druk ik hier ook op backspace. En deze ook weg. Kijk, dan zie je dat er nu een soort gaatjes ontstaan. Als hij dus nu gaat snijden, blijft er hier een heel klein wit stukje zitten, waardoor dit eraan vast blijft te zitten. En dat is precies wat ik wil. Ik wil overal van dit soort stukjes, zodat ik mijn ontwerpje blijf houden zoals die is. Dat het theater er mooi uit gaat komen. Nou, dan pak ik die balk, want ik vind het wel fijn als het dezelfde maat is. Dan ga ik weer dupliceren. Met Ctrl-D. Zet ik hem aan de andere kant. Ja, dan selecteer ik alles. Ik had ook 1 lange balk kunnen doen bijvoorbeeld. Had ook gekund. En dan doe ik hetzelfde als ik net heb gedaan. Opsplitsen. En dan ga ik hier de dingetjes ertussen uithalen. En zo ga ik zorgen dat overal in de afbeelding dit soort dingetjes komen. Zodat ik mijn kaart kan snijden zonder dat er van alles en nog wat uitvalt wat ik er niet uit wil hebben.
En volgens mij moet hij zo kloppen. En om daar zeker van te zijn ga ik hem eerst snijden op gewoon een wit papiertje. Dus ik ga hem even klaarmaken zodat hij gesneden kan worden. Dan verberg ik even al mijn andere dingen. Zodat die niet meer zichtbaar zijn. Hier hebben we nog de uitroepteken. Hij is nog te groot voor de Joy. En dat doen we eerst door het schabloon te gebruiken van een kaart. Zodat ik wel zeker weet dat ik de juiste maat heb. Hierboven kies je dan voor de juiste maat kaart. Deze heb ik. Dit is wel de maat die uiteindelijk ongeveer gaat worden. Ik doe hem nog iets kleiner. En dan ga ik hem nu eerst dus testen op wit papier. We gaan hem dus eerst even testen. En daarvoor heb ik een restje papier gepakt. En er even opgeplakt. Ik dacht ik hou hem even vast, want hij verschoof. Nou, als ik deze nu ga printen, ga laten snijden, dan blijft volgens mij alles wel goed vastzitten. Ik heb nu alleen niet de juiste snede gepakt. Ik ga even alles eruit halen om te kijken of het klopt. Ik heb een beetje overal alles eruit gehaald. Hier en daar blijft het een beetje zitten. De deur is op zich wel leuk gelukt. Alleen hier wil ik het nog even veranderen, zodat dit vast blijft zitten. En deze hier heeft hij op een of andere manier heel dik gesneden. Die wil ik ook anders. Dus dat ga ik nog even aanpassen. Ik heb hier en daar even wat lijntjes toegevoegd, zodat het ietsjes beter blijft zitten dan de dunne lijntjes. En we missen nu nog de hoekjes. Die vind je hier bij afbeeldingen. En dan kies je voor corner cuts. En dan zie je allemaal verschillende hoekjes verschijnen die je kunt kiezen. Deze zet je dan op de juiste manier op de kaart. En vervolgens ga je ze allebei selecteren. En dan kies je voor bijvoegen. Dit keer wil ik geen Cricut-kaart gebruiken, maar wil ik een kaart gebruiken van de Action. Deze is, zoals je ziet, iets smaller. Dus ik heb het hele design, inclusief die cuts, heb ik iets smaller gezet. Gemaakt, gewoon door het hoekje te vast te pakken en het iets kleiner te maken. Hij is wel iets groter, dus we gaan het gewoon proberen. Zoals je ziet, kan je dus met Action kaarten ook prima snijden. Deze zit dan niet helemaal netjes in het midden, vanwege de andere maat. Ik had hem nog iets groter kunnen zetten. We gaan er even een mooi dingetje achter maken, zodat je in elk geval wel het resultaat van deze kaart ziet. En zo is het een leuk resultaat geworden van een mooi kaartje. Met een beetje bijsnijden past die precies. En kan ik nu de binnenkant gaan schrijven. Bedankt voor het kijken. Vergeet niet te liken en te abonneren. Dat zou heel erg fijn zijn. Dankjewel. Doei doei.